In de Villa Flora in Venlo werd de 25e editie gehouden van de Aspergerie, ter promotie van het zogeheten witte goud uit Noord-Limburg. Er zaten 370 ondernemers en bestuurders aan tafel die genoten van een aspergemaaltijd, geserveerd door de restaurants De Hamert en Valenwas. Welkom in de Villa Flora, dames en heren. U bent hier in een fantastisch mooi gebouw dat dienst heeft gedaan tijdens de Floriade. De locatie Villa Flora, heeft dat nog een link met de Floriade en dat jullie daarom deze locatie hebben gekozen, of is het puur praktisch van het is ruimer? Het is allebei. Het is ruimer, het is praktisch, het ligt bij de autoweg, goed bereikbaar. Maar het heeft ook te maken met het product asperges. Want in Grubbevorst en in Californië, het gebied waar we hier zitten, is ook een heel belangrijk aspergegebied. Ja. En het product asperge past in deze omgeving. We hebben ook gezegd van we halen de natuur en we halen de tuinbouw hier naar binnen. En dan krijg je dit soort fantastische evenementen. En het 25-jarig bestaan, de 25e editie, dus een jubileum. Ik kan me herinneren, in het verleden waren er meestal wel wat ministers uit Den Haag. Nu gooien jullie het meer ook op het buurlandschap, hè, op Duitsland, plus ook nog burgemeesters uit Zuid-Limburg. Dus het is een wat andere insteek. Heeft ook te maken met het feit dat het heel lastig is om op vrijdagavond bewindslieden uit Den Haag te krijgen. In het verleden is dat wel eens af en toe gelukt. We hebben dat ook nu weer geprobeerd. Maar wat ons in ieder geval in dit jaar tegenzit, is het feit dat Nederland voorzitter is van de Europese Unie het eerste halfjaar. Daardoor kan ook onze ambassadeur in Berlijn niet hier zijn. Maar kunnen ook een aantal bewindslieden niet hier zijn. Maar we willen toch los daarvan heel graag die Duitse regio erbij betrekken. Venlo loopt daarin voorop, denk ik. En we zijn heel blij dat we 6 tafels hebben met gezelschappen uit Noord-Rijn-Westfalen. En we willen dat ook graag de komende jaren uitbouwen. We willen het zelfs internationaler gaan maken nog. Wie geht es in die Beziehung zwischen Deutschland und den Niederlanden? Gestern war Frau Merkel noch hier und heutzutage ist es alles nicht so einfach. Flüchtlinge, Erdogan und so weiter und so weiter. Wie denken Sie, dass die Verhältnis heute ist? Unser Verhältnis ist sehr, sehr gut. Wie der deutsche Außenminister einmal gesagt hat, war noch nie besser. Wir haben überhaupt keine Probleme bilateral. Und wir sind in Europa nicht nur sehr enge Partner, sondern wir sind auch in den meisten Positionen einer Meinung. Das heißt, es gibt eine sehr enge Zusammenarbeit der beiden Regierungen, weil sie in die gleiche Richtung denken und die gleichen Positionen vertreten. Ja, dat de burgemeester van Maastricht in Venlo komt eten, dat is ook niet elke week. Nou, als er asperges zijn, kom ik wel. Okay. Dat vind ik wel heerlijk, ja. Maar is dat ook een soort teken van, nou ja, we moeten wat breder kijken en ons in heel Limburg laten zien? Nou, ik kreeg een uitnodiging van mijn collega en dan kom ik graag. En ja, natuurlijk, ik vind het hartstikke leuk om te kijken waar andere steden zich in onderscheiden. Dat is goed. Ja. En dat is toch onze opdracht om alles wat ons mooi maakt te versterken en te laten zien. Dus ook voor Venlo, ja. Dat begreep ik van de burgemeester van Venlo in zijn toespraak, dat de asperges in Zuid-Limburg, dat is ook leuk, maar daar kunnen we beter mee op. Nou ja, het is wel zo dat de asperge het beste doet op armoeige grond, zal ik maar zeggen. En ja, die Limburgse lust bij ons, die maakt het wat lastiger groeien voor de asperge. Ja. Ik kan me er wel iets bij voorstellen, ja. Dus toch maar hier proeven dan. Jazeker, lekker, ja. Ja, en uw portefeuille zit landbouw, daar horen asperges ook bij. En ik begreep dat die in Noord-Limburg toch 10 keer beter zijn dan in Zuid-Limburg. Ja, dat zei de burgemeester van Venlo en dat zei hij ook waar de burgemeester van Heerlen bij was. Ja. Dus een beetje tegen elkaar opbieden hoort. Er worden weinig protest. Ja, kijk, asperges groeien natuurlijk ook het beste op zandgronden, dat is ook zo. En op de lusgronden hebben we weer de meest fantastische wijnen. Combineer dat en je hebt een geweldige avond. Ja. En nu is het zo, asperges, ze beginnen overal in Nederland zo'n beetje stiekem asperges te telen. Hè? Verliezen we dan terrein of moeten we weer iets verzinnen om toch bovenaan te blijven? We blijven sowieso bovenaan. In Limburg groeit het areaal asperges ook. Er komen ook dit jaar weer vele hectares bij. En het is alleen maar goed dat steeds meer mensen asperges gaan eten. Het is een hartstikke gezonde en vreselijk lekkere groente. En iedereen weet dat de beste asperges uit Limburg komen. Dus ja,
Maar weten ze dat ook over de grens? Want ja, ik sprak de Duitse ambassadeur, daar hebben ze ook asperges natuurlijk. Hè? Dat klopt, er is ook nog wel wat ontwikkelingswerk te doen. Ja. Maar weet je, hier in Limburg, eigenlijk zijn we Rijnlanders. Er is ook veel natuurlijke verbinding met Duitsland en allee. Dezelfde asperges? Ja, dan mag ook wel eens een keer een Duitse spargel tussen zitten. Maar volgens mij zijn het toch nog steeds Duitsers die naar Nederland komen om daar de spargel te kopen. En dan moet ook houden ook zitten.